Hoe vindt u dat Feyenoord waarschijnlijk weer kampioen wordt? Geweldig natuurlijk. Lachen we weer naar die lange tijd. En wat vindt u ervan dat het zo'n lange tijd geleden is dat ze kampioen werden? Jammer, maar we moeten vooruitkijken. En het gaat vast wel weer vaker gebeuren. Ik vind het schitterend. Ik ben Amsterdammer, echte Ajaxiet, maar ik gun het Feyenoord. Hoe komt het dat u als Ajaxiet Feyenoord gunt om kampioen te worden? Omdat Feyenoord beter heeft gevoetbald dan Ajax. Ajax heeft gewoon punten laten liggen. En ik bewonder de inzet van de Feyenoordspelers. Daar heb ik echt van genoten. Ook als Ajaxiet zijnde. Hoe vindt u dat Feyenoord weer waarschijnlijk kampioen wordt? Nou, dat vind ik heel fijn. Ja, dat is heel leuk. Dus natuurlijk, we hebben het lang op moeten wachten. En ja, dat is toch groot nieuws dat het eindelijk weer zover is. Ja, daar kunnen we alleen heel blij mee zijn. Ja, dat is natuurlijk eigenlijk wel een beetje jammer. Hè? Als ras Noord-Hollander ben ik daar niet zo blij mee, nee. Nee, ja, ik weet dat ik in de verkeerde stad sta, maar... Kijk, hij heeft net een lidmaatschap van Ajax gekregen, dus ja, ben ik toch niet geheel content. Nou, oké. Ze hebben hun best gedaan en ze hebben gewoon heel veel mazzel gehad dat de rest het niet zo goed heeft gedaan. Dus toch wel felicitaties op zijn plaats, ja. Ja. Maar ik ben wel gewoon voor Feyenoord, hoor. En ik ben heel blij dat Feyenoord heeft gewonnen. En we gaan zijn lidmaatschap voor Ajax gaan we gewoon cancelen. En het wordt gewoon een Feyenoord Nou, daar gaan we nog fan. Even over discussiëren, denk ik. Hartstikke leuk. En hoe vindt u dat het zo lang geleden is dat ze kampioen werden? Dat is heel jammer. Maar een Feyenoorder ben je altijd. Niet alleen als je bovenaan staat, ook als je onderaan staat. Zo ben je geboren en zo blijf je. Kameraden, hand in hand, voor Feyenoord 1.